Met spanning sjoggen ze de maaiwerkers van de Meepelfabriek. Wat doggen haren redens op het Olympische ijs. Die wordt nou kampioen op Meepel, deze jongen ik. Grutsk binnen ze op haren rieders op de Gouden IJzers. Het bin net de meesten ik, Bigeliks Jorrit Bergsma, Johnny Davis, Jorien de Mors, Victor Aan, Stefan Groothuis en Sangwa Lee. De redens worden mij zwaar maken en haast hielendal handmatig. Nou, wat je hier ziet, dat binnen plan van de redens, die krijgen wij op rol, krijgen we die binnen. En die binnen nog zo krom als een hoepel en daar moet nog een heel soort mee gebeuren. Buizen komen hier zo binnen. Hè? Nou, dat ziet er nog net zo mooi uit. En dan maken ze dit ervan. En uiteindelijk maakt het je zo weer voortgaan. Tjalling die krijgt hier de redens zo binnen en die maakt het zo op maat. Anders word je met de hoorn echt bijsliepen en bewerkt. Dus iedere skaat die het je voortkomt, die is wel terug zo'n 8 mensen is die wel terug de hand gaan. En Paul, je kenmerk is gouden ijzers? Ja, bij Meepel is alles goud wat blinkt. de stalen buis vergulden wij en de shorttrack buis die analyseren wij in gouden kleur. Grut kans dat Gerlof ze maken had. Die krijgt haast alles terug de handen. Maar wat is dan ook, Gerlof? Oh, sorry Gerlof, we kunnen die net verstaan. Te volle kabaal. Maar van waar hast dan nou wist de redens maken? Zo'n idee zou ik me heel even maken. Als je bestelt bijvoorbeeld 6 speer, dan wist net van riet er nou op mij of op mijn collega. Dat weet je net. Nee. Maar het is wel mooi om te zien als er riet of dat er een is die bijna wint of die wint. En wat had ze net winnen dan? Dat leidt net onder mee, dat leidt denk ik meer onder rieder, ja. En zo worden er lieken nog 12.000 redens in tier maken in Jesternijtjerk. Voor de gewone rieder en de topper. Maar als één doel. Goud.